In vroeger eeuwen werd voor metselwerk vrijwel uitsluitend gebruik gemaakt van schelpkalk. Logisch dat men dit nu nog doet als het gaat om restauraties van belangrijke historische bouwwerken. De grondstof voor deze witte kalk wordt voor een deel gevonden in de Waddenzee, waar een speciale schelpenzuiger de van de bodem opgezogen schelpen in binnenvaartschepen stort. De schelpenmassa wordt aan land gebracht in het Overijsselse Hasselt. Hier staat de enige branderij van schelpkalk die in Nederland nog in bedrijf is. 4 grote ovens zijn hier vrijwel constant in gebruik. Elke oven heeft aan de onderzijde een aantal trekgaten die uitmonden in een in het hart van de oven gebouwde kolom van vuurvaste steen. Daaromheen brandt het vuur dat zuurstof via kleine gaten krijgt toegevoerd. De schelpen worden, voordat ze in de ovens gaan, in een mengbak vermengd met antracietstof of fijn kolengruis, waarna het mengsel wordt getransporteerd naar de vulopening van de ovens. 2 man zorgen ervoor dat schelpen en kolengruis gelijkmatig worden verdeeld. Terwijl zo de ene oven gevuld wordt, wordt in een andere de vuurlaag waarop de schelpen komen te rusten verspreid. Na het verbrandingsproces, waarbij de antraciet volledig in rook opgaat, blijven de zogenaamde gare schelpen over. Overigens is hier gewoon sprake van ongebluste kalk. Een goede bescherming tegen het kalkstof is niet overbodig. De ovens mogen misschien wat moderner zijn geworden. Het principe van het maken van schelpkalk is onveranderd gebleven in de 350 jaar dat de branderij hier in Hasselt staat. De wagentjes worden leeggestort in de blushal, waar de gebrande schelpen met water worden bespoten. Tijdens dit blussen, waarbij veel warmte vrijkomt, ontstaat een chemische reactie waarbij de schelpen geheel uiteenvallen en tot poeder worden. Daarbij krijgt de dan gebluste kalk de witte kleur. Ten slotte bereikt de gedroogde kalk dan de verpakkingshal, waar ook nogal wat stof kan worden ingeademd als men zich daartegen niet beschermt. De branderij in Hasselt draait vrijwel geheel ten behoeve van de monumentenzorg in Nederland. Schelpkalkspecie heeft onder andere het voordeel dat ze snel aan de stenen hecht, goed bestand is tegen chemische invloeden en gemakkelijk verwerkbaar is. Tal van grote bouwwerken uit het verleden zijn al met behulp van deze mortel gerestaureerd. En op dit ogenblik wordt de specie onder andere gebruikt bij de restauratie van de Domkerk in Utrecht.